Hallo, ik ben Andrea, woonachtig in Lelystad in Nederland. 3 dagen geleden heb ik het medbed uitgeprobeerd. Ik ging eerst liggen, deed wat ademhalingsoefeningen om te ontspannen. Toen activeerde ik het medbed door te zeggen 90-10 medbed. Daarop merkte ik niets. Er gebeurde helemaal niets. Even gewacht, maar er gebeurde verder echt niets. Toen zei ik, medbed, scan mijn lichaam en DNA. Toen voelde ik een licht briesje over me heen. Ging dat. En hier en daar in mijn lichaam voelde ik wat tintelingen. Heel subtiel. Ik wachtte een tijdje, bleef gewoon lekker ontspannen liggen. Want het leek ook wel net alsof ik in een bed van watten lag. Het was zo zacht en heerlijk. Niets drukte mij. Het was echt heerlijk. En ik wachtte wat er zou gaan komen. En op een gegeven moment gaf ik dan maar eens de opdracht om eens naar mijn triggerpoint in mijn rechter schouderblad te kijken. Want daar heb ik al sinds een maanden heb ik daar al last van. Daar voelde ik toen wat tintelen en wat drukken van binnenuit. Net alsof er van binnenuit wat gemasseerd werd. En het werd heel warm daar op die plek. Toen gaf ik de opdracht om naar mijn linkerhand te gaan. Daar heb ik al sinds een aantal weken een branderig en stekende pijn in mijn linkerhandpalm. Daar voelde ik toen ook wat tintelen. En het werd ook op die plek werd het warm. Ondertussen merkte ik ook dat hij ook ergens anders bezig was. Op een gegeven moment voelde ik wat in mijn long. In mijn rechterlong voelde ik ook tintelingen. Maar wat hij daar deed weet ik ook niet. Er zal wel wat gezeten hebben, want ik heb nooit longproblemen gehad. En ik rook ook niet. En dan voelde ik het ook op mijn borst aangenaam warm worden. Hij ging ook ondertussen naar mijn keel. En daar voelde ik dan wat gekriebel in mijn keel. En hij ging naar mijn rechterknie. Daar was hij ook bezig met tintelingen. Daar voelde ik dan ook wat tintelingen. En mijn rechterknie werd heel aangenaam warm. Ook mijn linkervoet, daar ging hij mee. Op de wreef was hij bezig. Net alsof er van binnenuit wat gemasseerd of gedrukt werd. En het tintelde. En die voet werd ook warm. Toen vroeg ik om eens naar mijn ogen te kijken. Want ik ben heel bijziend en met mijn rechteroog zie ik eigenlijk nauwelijks nog iets. Nou, dan wachtte die even mee en toen voelde ik onder mijn rechteroog voelde ik ook een soort kriebelen. Net, dat ging heen en weer, van links naar rechts en een paar keer heen en weer. En achter mijn oogbol voelde ik ook een lichte druk. En ik vroeg ook om even naar mijn gebit te kijken. Want ik heb wat tandvleesproblemen, tandvlees wat terugtrekt. En daar voelde ik toen ook alsof daar om mijn tanden, zo voelde het net, alsof om elke tand één voor één gescand werd. En dat kriebelde ook wat en dan ging hij weer naar de andere tand en dat ging om elk tand afzonderlijk ging dat heen. Ik vroeg ook om mijn derde oog te activeren en te ontkalken. En dat voelde ik toen ook meteen. Ik had het nog niet eens echt gezegd. Of ik voelde al daar, hier in het midden voelde ik een druk. Net een lichte hoofdpijn. Ik heb ook wat geheugenproblemen. Ik kan me heel moeilijk concentreren en ik vergeet van alles. Dus dan vroeg ik ook eens om daar eens even op te gaan ruimen. Daar voelde ik toen op verschillende plekken plopjes. Plop, plop, zo voelde het van binnen. Alsof er iets opensprong. En tintelingen. En ik voelde toen ook op mijn achterhoofd een lichte druk. En het werd daar ook warm. Naar mijn oren vroeg ik ook eens even te kijken, want in ruimtes waar veel geroezemoes is, kan ik heel moeilijk een gesprek volgen.
En dan voelde ik op mijn rechteroor voelde ik wat gekriebel van binnenin. Ik heb ook wat hartproblemen. Ik heb een snel kloppend hart en af en toe slaat hij ook een slag over. Daar vroeg ik ook naar te kijken, maar daar merkte ik dus niets. En ik heb een hoge bloeddruk. Daar vroeg ik ook om, ja, of dat opgeheven kon worden. En zo diverse organen af te gaan. En elke keer dan ging ik dus naar een orgaan toe in gedachten. En dan zag ik ook dat orgaan. Bijvoorbeeld mijn lever. Ik zag een hele mooie lever. Ik zag een maag, heel mooi schoon. En mijn nieren en mijn blaas. En nou, noem maar op. Ik ben ook best wel creatief. Ik heb een atelier aan huis en ik schilder. Maar de laatste tijd komt er heel weinig van terecht. Ik begin ergens aan, maar ik maak het gewoon niet af. Ik heb de energie er niet voor. Het kost me heel veel moeite om überhaupt iets te gaan doen. Dus daar vroeg ik ook naar of ik wat meer energie kon krijgen. Wat meer, dat die creativiteit weer wat naar boven zou komen. En in dat moment zag ik dus een schilderij langskomen. Met een tropisch eiland. Dat kwam gewoon langs. En toen zag ik ook nog een ander schilderij. Dat was een digitaal schilderij. En het leek wel alsof dat op koper gemaakt was. En dat waren allemaal goud-geelachtige blokken. Die kwam ook langs. Het zag er best wel mooi uit. En op een gegeven moment toen voelde ik ook aan de linkerkant, bij mijn ribben, onder mijn borst, voelde ik opeens een soort plop. Alsof er iets opensprong. En toen leek het net alsof mijn bloed sneller door mijn aderen stroomde. Zonder dat er blokkades waren. Zo voelde het net. En mijn hele lichaam werd ook warm. Dus waarschijnlijk heeft dat wat met mijn hoge bloeddruk te maken. Misschien ontkalkt. Ik vroeg ook om een mooiere huid. Gladder, wat rimpeltjes weg. En dat kippennekje. Dat irriteert me ook al een tijdje. En de kipfiletjes onder de armen. En wat strakker, dat ik wat strakker in mijn vel zou komen te zitten. En ook mijn haar. Ik heb heel dun haar. En ja, dat irriteert me ook heel erg. Dus ik vroeg ook om een vollere bos haar, wat dikker haar. En tussendoor stond ik ook wel een keer op. En dan ging ik wat te drinken halen. Ik ging wat eten. Ik ging even in de tuin. Of ik deed nog even wat beneden. En als ik dan weer naar boven kwam, dan ging ik weer liggen. En dan zei ik weer met bed, scan mij en ga verder met daar waar je gebleven bent. En dan voelde ik ook meteen eigenlijk weer hier en daar wat getintel. Op een gegeven moment, had ik eigenlijk al ongeveer zo'n 6,5 uur gelegen. En tussendoor, ik vroeg eigenlijk van alles. Wat maar in me opkwam. Ik had ook een lijstje gemaakt. Het is ook het advies om een lijstje te maken met van alles opschrijven wat je graag zou willen. En dus zo vroeg ik dat ook. Sommige dingen hardop. Af en toe zei ik ook van, alsof het er al was, van ik ben gezond. Ik heb een mooie huid. Ik ben vitaal. Alsof het er eigenlijk al is. Dus niet dat het nog moet komen, maar dat het er al is. Maar zo ongeveer zo na 6,5 uur had ik daar gelegen. Ik dacht van ik val misschien wel een keer in slaap. Want ik lijd ook aan insomnia. En dat heb ik eigenlijk nog niet benoemd. Omdat ik eigenlijk niet wilde dat ik in slaap zou vallen. Dus, maar toen kreeg ik ongeveer zo na 6,5 uur kreeg ik iets in mijn hoofd. Zo van deactiveer met bed. Met bed deactiveer. Ik denk van nee, wacht even, dat wil ik helemaal niet.
ik wil die volle 8 uur afmaken. Dus ik had echt zo'n dialoog in mijn hoofd. Van mijn hogere zelf kreeg ik waarschijnlijk de opdracht van deactiveer. Maar dat wilde ik niet. Ik wilde nog doorgaan. Dus dat ging een tijdje zo heen en weer. En toen begon ik ook over mijn insomnia. Ik denk dat moet ik ook nog even afhandelen. Dus had ik het daarover. Die slaapproblemen. En die vermoeidheid dan de hele dag over daardoor. Dat opgeheven zou worden. Ik wilde graag eens een keer weer zo'n hele nacht doorslapen. En kort daarna viel ik dan ook in slaap. En op een gegeven moment werd ik weer wakker. Dat was ongeveer zo na 1,5 uur zoiets. En toen keek ik op de klok en toen zag ik dat ik nog een kwartiertje had. Ik denk, oh, stop. Dat kwartiertje, daar wil ik nog even wat doen. Dus toen zei ik ook hardop, heel mijn hart en stel mijn hart open. Open voor liefde en ook om liefde te ontvangen. In dat moment voelde ik een lichte druk op mijn hart. Net alsof het ook was, alsof iemand mijn hart vastpakte en vasthield. En dat was een aangenaam gevoel. En toen zag ik opeens 2 kleuren. Ik had mijn ogen dicht. Ik zag een lichtgevende kobaltblauw. En dat wisselde zich af met een goudgele kleur. En dat wisselde zich af. Dan weer kobaltblauw, dan weer geel, dan weer kobaltblauw. En dat ging zo een paar keer heen en weer. En op een gegeven moment, toen nam de druk om mijn hart, dat nam af. En toen merkte ik ook tegelijkertijd dat die kleuren ook afnamen. Die vervaagden. En opeens was dat over en ook die kleuren zag ik niet meer. Maar dat was voor mij de kers op de taart, zeg maar. Ik denk, ja, kijk, is er toch nog wat gebeurd met mijn hart. En dat vond ik, en ik werd er zo blij van. Ik voelde me zo opgetogen. Nou ja, goed, en toen was eigenlijk ook dat kwartier om. En in dat moment dat het ophield, voelde ik ook opeens geen trilling meer. Het was net, ik heb dat de hele tijd helemaal niet eens gemerkt, dat er een soort trilling was. Net alsof als je een kat op je schoot hebt en die spint, dat trilt dan ook heel zachtjes. Nou, dat gevoel, dat moet ik de hele tijd gehad hebben, zonder dat ik het eigenlijk merkte. Want dat hield toen op. En toen was het echt heel stil. Ik wil er nog wel even bij zeggen dat een van mijn katten, die kwam ook ondertussen bij me liggen. En dus het hinderde hem niet. Want ik hoorde Oliver er wel over praten, dat vaak dieren dan dat wel zien. En dat ze dan niet naar je toe komen, dat ze dan weer weglopen. Maar een van mijn katten, die kwam wel gewoon bij me liggen. Nou, dat was ongeveer, zeg maar, mijn belevenis. Daarna viel ik wel in slaap, maar dat was dan ook weer in etappes. Wat ik wel had, dat waren nog 2 soort dromen. Niet echt dromen, dat was dus een waken en slapen. Zo ertussenin. Een soort visioenen. 2 hele vreemde visioenen, zeg maar. Ik heb ze wel meteen opgeschreven, dat ik ze ook niet vergeet. De volgende dag, toen ik opstond, toen was ik echt brak. Ik was bek af. En toen schoot me ook weer te binnen dat mijn hoger zelf gezegd had van deactiveer. En dat wilde ik natuurlijk niet, zo eigenwijs als ik ben. Ik wilde doorgaan. En dat was waarschijnlijk ook de reden. Het was genoeg geweest. En dat merkte ik toen ook, want ik was echt alsof ik 8 uur zwaar gewerkt had. Maar ik ging naar beneden, ging ontbijt maken, koffie drinken en toen langzamerhand kwam ik wel weer bij. En in de loop van de ochtend merkte ik ook van, hé, ik kan makkelijker de trap op en af.
meestal als ik de trap op en af loop, dan voel ik dat in mijn knieën, heel licht. Niet echt dat ik er veel last van heb, maar ik voelde het wel. Maar nu, het was weg. Ik merkte niets meer. En mijn triggerpoint in mijn rechter schouder, die voelde ik ook haast niet meer. Die was ook stukken beter. Net als mijn linkerpols, daar merkte ik ook nauwelijks nog iets. En ik had ook meer energie om dingen te gaan doen. En ik weet het niet, maar het leek ook wel net alsof de kleuren buiten van de bomen en van mijn hele omgeving wat feller waren. Kan ik natuurlijk ook wel ingebeeld hebben, maar het leek wel zo. Mijn bloeddruk was nog wel te hoog, veel te hoog die dag. Maar sinds gisteren heb ik dus gemerkt dat mijn bloeddruk lager is. En vandaag was mijn bloeddruk praktisch normaal, ongeveer 140. Dus bij deze, en ik wacht nog even af wat er nog verder gaat gebeuren. En ja, mijn insomnia, die is er nog wel steeds. Daar heb ik nog niet veel, eigenlijk nog niks van gemerkt. Dus ik zou dat wel heel graag nog verder willen oppakken. En hierbij wil ik het dan laten. Ik bedank Oliver en zijn team hiervoor. En ik hoop ook dat ik nog verder met het programma mee mag doen. Want ik ben overtuigd dat er nog veel meer eruit te halen valt. Als wat er tot nu toe ik eruit gehaald heb. En ik weet ook, deze technologie, dat is echt iets voor de toekomst. Ik zie het al helemaal voor me. Dat we straks allemaal zo'n medbed hebben. En die we dan willekeurig kunnen, en waar dan maar ook, kunnen activeren. Want dat is onze toekomst. Dus bij deze zou ik zeggen, probeer het. Het is echt, baat het niet, schaadt het niet, zeg ik maar. En ik weet zeker dat je er baat bij zult hebben. Dankjewel voor het kijken. En tot de volgende keer, hoop ik. Dag!